Het geluid van onweer wordt veroorzaakt door een schokgolf. En die schokgolf die ontstaat op het moment dat de lucht rond een bliksemschicht heel snel uitzet als gevolg van de extreme hitte. Een bliksemschicht van zo'n 1,5 tot 2 centimeter doorsnee kan wel 25.000 tot 30.000 graden heet worden kortstondig. En dat leidt tot die schokgolf. Onweer kan zeer verschillend klinken en dit heeft allerlei oorzaken. Hoe verder je bijvoorbeeld van onweer weg bent, hoe lager de tonen zullen zijn die je hoort. Dat komt omdat hoge tonen makkelijker geabsorbeerd worden door de lucht. Het is een beetje vergelijkbaar met festivalgeluid. Een festival dat op afstand is, dan hoor je ook alleen maar de bastonen. Geluidsgolven bewegen sneller in warme lucht dan in koude lucht dat een hogere dichtheid heeft. Het geluid wordt hierdoor geremd. En verder is het ook zo dat geluidsgolven afbuigen richting de koude lucht. In zomersituaties betekent dat bijvoorbeeld bij een warme ondergrond en koude bovenlucht dat de geluidsgolven naar boven worden afgebogen. Onweersbuien op zo'n 20 kilometer afstand of verder, die hoor je dan eigenlijk niet meer, omdat dan inmiddels al het geluid naar boven is afgebogen. Wind heeft ook invloed op geluid. De wind kan namelijk het geluid meevoeren of zelfs een beetje tegenhouden, waardoor het geluid minder ver komt. Ook grote wateroppervlaktes kunnen een rol spelen. Boven zo'n wateroppervlakte is de lucht vaak vochtiger en dat absorbeert ook het geluid. Op die manier kan een onweersbui al op 8 kilometer afstand zijn voordat je hem hoort. Grote invloed heeft de omgeving waar het onweer zich afspeelt. Bebouwing, bossen, bergen, het zijn allemaal factoren die invloed hebben op het geluid. Zij zorgen voor absorptie, voor echo, voor versterking of verzwakking van het geluid. Bij een bliksemontlading van wolk naar grond hoor je vaak eerst een knal of een klap. Hoe dichter bij de inslag is, hoe harder ook het geluid. Na de knal hoor je vaak ook nog gedonder. En dat komt omdat je dan andere delen van de bliksemschicht hoort. Bedenk dat een bliksemschicht kilometers lang kan zijn. Eerst hoor je de delen die dicht bij je zijn en daarna de delen die steeds verder van je af zijn. Hoor je geen knal, maar alleen gerommel, dan betekent dat de blikseminslag veel verder van je vandaan is. Feitelijk is het gerommel de knal die veel verder heeft plaatsgevonden, maar inmiddels is vervormd door al die factoren die ik eerder heb benoemd. Daarnaast is het ook weer zo dat je eerst het geluidsdeel hoort van de bliksemschicht die dichterbij was en daarna de delen die verder weg zijn. Horizontale ontladingen tussen twee wolken in klinken ook weer heel anders, omdat ze vaak op grotere hoogte zich afspelen. En daarnaast is het ook zo dat verschillende ontladingen kort achter elkaar ook weer voor allerlei andere geluidseffecten kunnen zorgen. Kortom, elk onweer klinkt anders. Flits. Boom. Door de tijd te tellen tussen de flits en het gedonder kan je een aardige inschatting maken van hoe ver de bliksem is ingeslagen. Het licht, de bliksemschicht, die reist ook met de snelheid van het licht en bereikt direct je oog, terwijl het geluid met de snelheid van het geluid gaat. En dan kan je een eenvoudige rekensom erop loslaten. Elke 3 seconden is ongeveer 1 kilometer. En zo weet je precies, of bijna precies, hoe ver de bliksem van je vandaan is.